Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ho ho! Op zoek naar een goede kerstboom. Ik weet wat je vindt. Oh! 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 Nou, ja zeg! Ik ben op zoek naar een schone kerstboom. Ja, wat is dat? Heb je een schoon kerstboom? Ja, kom maar eens kijken. Oh! Hier wordt er verzin. Ja. En een kerstmis. Zonder een mooie boom is geen kerstmis. Nee, zeker niet. Dat was eigenlijk een echte boom. Echte geur van die dennenolie, het groen van die takken en inderdaad de schoonste wat zichzelf moest uitzoeken. Dus en dat hebben we weer. We gaan eens even kijken wat ze allemaal voor me hebben. Iedere soort, iedere hoogte, iedere maat. Zoals de zus. Dit En is blauw. meer voor de kleinere. Ja, dat is voor de kleinere. Hè? Maar zelfs dit kan ze dadelijk ook nog weer terug in de tuin planten. Of de plant ze hem in de tuin, dus het zijn nog mogelijkheden. En natuurlijk hebben we eens een diverse weg dus. Dat zijn eigenlijk gewoon echt de Noordmannen. Veel Ja, want ik hoor ook veel klachten dat er veel zien die de dennen, de nolie verleren, de hele vloer vallen. Doen die dat ook? Uiteindelijk, als ze heel lang op die vloerverwarming hebben staan, dan gaan ze nooit verliezen. Ja. Maar goed, een aantal weken gaan ze er volhooien. Als ze er water in het bekje doen zonder. Dan trekt het vocht op en dan zuigt er zich vol met vocht en dan blijft er ook die nolie veel langer vasthouden. Ja. Dus je kunt hem gelijk na 6 december zitten? Voor 6 december al als ze willen. Ja. Ja, dat ruikt zo lekker. Heerlijk, hè? Ruikt zo lekker. Oh. Is dat? Oh. Ho ho. Vanaf dit weekend. Dit weekend hebben we de kerstboom te kopen. Ze zal oeden pakken, zus. Ja, ze zijn gezegd. En als de mensen ze hier met willen nemen, pakken we ze weer fijn in. En dan gaan ze fijn droog, zuiver in de auto. Ja. En er kan verder niks met gebeuren. Nee, dat kan. Nee. Zo niet beter. Kan ik hem ook bestellen en dat ik hem dan kom halen? Ja, zeker. Ja. Dan zoek ik gewoon een hele mooie nieuwe. Dus ze maken ongeveer 6 weken wachten dat ze zoekt. Iets grotere zeg. Iets groter rustig. Ja, dat hebben we. Kom eens kijken. Het wordt een nette. Nou, die gaat een beetje voor die goed gekozen. Ik zie. Oh, kijk toch, Giesek. Een buimpje kopen, even naar Diana lopen. Geweldig. Ik heb een foto gemaakt. Oh, wat een verrassing. Wanneer kan ik ongeveer de boom zetten? Ja, dit wil eigenlijk eerder. Ja, het gaat eerder. Voorheen hadden we er altijd zo van, nou, na de Sinterklaas beginnen we met het oedoen van de boom. Maar nu hebben we echt al 2 weken voor de Sinterklaas dat weer de boom aan oeden doen zijn. Mensen willen het gewoon gezellig maken. Ja. Dat is één en dan is het altijd heel gezellig met en het gaat erom dat we een goeie boom hebben. Ja, zeker. En een gooie. En dan moet ook merken, de zussen toch van die noordjes zitten gewoon stevig eraan. Het fijne is natuurlijk, dat doet die hier allemaal op staan, of niet? Ja, natuurlijk, kerstman is dat fijn. Voor iedere woonkamer hebben we eigenlijk ook de geschikte weg. Dus als er mensen komen en die zeggen van ik wil een boom van 4, 5, 6 meter, ook dat kennen we weer voor ze doen. Ja. Ik ben een partij erbij, want het vorig jaar heb ik het gemist. Ja, klopt. Ja. En nu was ze echt, inderdaad, was op partij. Ja. Ik ben een partij en waarom doe ik dat? Ik wil de kijkers van TV11 niet teleurstellen dat ze hier geen boom kunnen vinden. Nou, dank je. Dat vind ik fijn. Ja. En dan kunnen we nog maar één ding samen doen. Beste kijkers, een zalig en schoon kerstfeest. Ja. En een gloeiend, gelukkig nieuwjaar. En vooral een gezond. En als je gezond blijft, betaalt de kerstman de dokterskosten. Ja, dat vind ik nu goed. Zonder eigen risico. Zonder eigen risico. Zwaai, zwaai. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.